Welcome, harde mensen. This is the month van September, Valentine, and this is the Liefde Lezing. Dames en heren, this is for the Stier Maagd Steenbok mensen, Stier Maagd Steenbok mensen. And this is a zero positive alignment of energy. Release the ex. Loslaten van je ex. It is now tijd. Reinig je energie. Dus there's some sort of a issue, some sort of a situatie waar je moet reinigen je energie. Whatever the issue, probleem, het situatie is, reinig je energie. Het is tijd, dames en heren. Laat de ex los, schrijf dit af, spreek dit af, maar laat de ex los. Het is tijd om jou te recognizen dat je moet best wel een issue, een probleem, een situatie loslaten vanwege doordat de relatie is now over. Sommige van jullie, je houdt vast aan een relatie, dat is now over. En je moet daar even recognize dat whatever the issue, de situatie, het probleem is, maak het los. Oké? Het is over, relatie is over, je voelt dat relatie is over, ja, het is over, laat het nou los. Oké, wat hebben wij hier mee te maken? De mensen dat voelen deze maand is meer de Steenbok mensen. Oké, je kan dat zien. We hebben de vrouwen. De vrouwen krijgen best wel positive alignment of energy. Ik zie dat sommige van jullie, je vrienden, zitten tegen te werken. Sommige van jullie vrienden zitten over jou te roddelen. Wees voorzichtig. Wie heb je mee te maken? Je hebt mee te maken met een visgreep of scorpionnetje vrouw, voor sommige van jullie mannen. Ik zie de energie van de maagdmensen, maagdvrouwen. Je staat stevig op in deze maand. Steenbok vrouw, je staat ook stevig op. Er is heel veel jaloezie voor jullie Stier Maagd Steenbok vrouw, especially de oude vrouw. Je bent hier en heel veel mensen have a sort of a jaloezie naar jou naartoe. Maar maakt niet uit. Some sort of a good news come in als je bent op zoek naar een relatie of zo. Oké? Dus dat is best wel goed. Heel veel van jullie heeft mee te maken met een visgreep of scorpionnetje vrouw. Je komt achter dat deze vrouw is alleen in een relatie voor financiële steun. And you recognize dat deze vrouw is alleen open voor geld en niet voor de liefde. Dus dat gaat je echt achterkomen. Heel veel van jullie overkomt some sort of een oneerlijk spelletje. Waar je waterman, weeskal of tweelingvrouw hebben heel veel geld. Jou bedrogen voor heel veel geld. Ik zie dat je komt hier uit de situatie en ik zie a positive alignment of energy dat komt voor omdat is zoiets als je recognize in tijd dat deze vrouw is alleen materialistic ingesteld en niet voor de rest van liefde, oké? Dus dit is best wel goed. Het is zeer a positive alignment vanwege doordat je bent van op de hoogte dat deze vrouw was alleen in de relatie. Je hebt het op tijd geweten dat deze vrouw was alleen in de relatie voor de geld. Dus je recognize, dus met de lockdown, heel veel mensen komen achter wie ex-partners zijn, oké? Dat is wanneer je komt jezelf tegen, maar kom ook tegen wie je partner zijn. En je recognize dat je partner was alleen daar voor de geld. En voor de rest, it is what it is.
Dus, maakt niet uit, dames en heren. Het is goed tijd dat je weet. Dus mannen, let op voor een viskreep of scorpion vrouw. Deze vrouw is alleen bij jou terechtgekomen omdat ze is op zoek naar financial steun. Dat is het, dus recognize this. Heel veel van jullie overkomen een situatie, some sort of a good news come, waar some sort of a problem dat deze vrouw had creëerd voor sommige van jullie. This is a fifth grief of Scorpion woman voor je relatie, je huwelijken, je samenleven. Zij is nou out. Zij is nou out van de speel. Dus there was a Scorpionetje vrouw dat probeert sommige van jullie relatie te kapot maken of zo. This is een Scorpionetje vrouw dat is van de buiten afkomst. En je staat stevig in je schoenen. Oké? Dus je kunt dat achterkomen. Je gaat vooruit gaan in het leven. Ik zie dat sommige van jullie gaat iemand nieuw ontmoeten. En jullie dames, jullie maagdames gaat iemand ontmoeten. Some sort of a transformatie komt. Een nieuw start komt op voor heel veel van jullie vrouwen 50 jaar en ouder. Some sort of a nieuw relatie, nieuw start. Ik zie some sort of a beslissing wordt meegemaakt bij jullie oude vrouw. Als je gaat verder met je relatie of je zit om te bekijken wat is het. Weet je, heb ik echt een relatie nodig of is dit wat ik ben op zoek? Oké. Some goede nieuws komt, some sort of issue dat had gecreëerd. Je overkomt deze issue. Heel veel van jullie is nou, is zoiets als je ogen is geopend over je relatie. Heel veel van jullie zit nou te focussen op je relatie en je rug naar je vrienden. En dat is best wel goed. Ik zie heel veel jaloezie. Dat je vriendinnetje zijn jaloers en have some sort of a die maakt some sort of a omkeer over je relatie en heel veel jaloers. Dus hier zie ik dat jullie draaien rug naar want jullie zijn allemaal oude mensen, jonge mensen, oude mensen. En jullie oude mensen is zoiets als ik ga focussen op mijn leven, mijn relatie en ik laat mijn vrienden achter mij. En ik denk dat de reden is omdat je recognize dat je vrienden zijn niet zo, het is een vorm of jaloezie. Dat is hier aan de hand en een vorm of jaloezie dat is gespeeld. En je bent zoiets als, ja, daar heb ik geen zin in. Ik ga even focussen op mijn familie, mijn werken. En voor de rest, ja, jullie zoeken me uit. En ik denk dat dat is gewoon een positieve instelling. Omdat jullie vrouw recognize dat er is te veel jaloezie en aankwaad dat komt naar jou naartoe. En ja, jullie zijn zoiets als, ja, ik verdien dus niet. Ja, wat bemoei je dan nou? Ik bemoei niet in andere mensen zaken. Dus ja, voor mij, ik wil zeggen, nee, dit wil ik niet hebben. En het is een maand waar je gaat even express en je gaat even laten zien, hey, ik ben goed als ik iemand heb, als ik iemand niet heb, ik ben toch goed. Oké? Dus het is een situatie waar ik zie dat sommige van jullie draai je rug naar je vriendin en zo. En je bekijkt je eigen relatie. En ik zie, je zit te balanceren je relatie in een positieve manier. Maar vrouw, je moet even voorzichtig met een scorpionetje vrouw. Deze scorpionetje vrouw. Moet je echt voorzichtig hiermee met deze scorpionetje vrouw. Is het je man ex of is het een vriendin? Word voorzichtig met deze vrouw. Er is some sort of a jaloezie dat komt naar je toe. Dus wees voorzichtig, oké? Dus recognize de oneerlijke situatie rond jullie
Ik zie dat jullie zijn van op de hoogte wat hier speelt allemaal. En je laat het even, want vrouwen 50 jaar en ouder of 45 jaar en ouder, je bent zoiets als, is goed met jullie. Weet je, ik ga het gewoon focussen op mijn leven. En voor de rest, it is good. Some sort of liefde divided met een tweeling en een kreef. Waar some sort of a issue, some sort of a problem. Sommige van jullie, this is Mercurius and the moon. Mercurius and the moon. Now, Mercurius and the moon, als je bent in een relatie met een Ramli of een boodschatter, opletten wat hier speelt. Ik zie some sort of a eind voor een tweeling en een kreef, omdat some sort of a onverwacht informatie is boven water gekomen en mensen is van op de hoogte. Some sort of a spelletje tussen die twee. Oké? Sommige van jullie wensen denken. Sommige van jullie denken aan je partner. Sommige van jullie heeft some sort of a situatie met a crave of a tweeling person. Now, whatever the issue with a crave of a tweeling person of a weeskal person, sommige van jullie gaat het overkomen. Je overkomt whatever the conflicts, the ruzie is, dat is tussen u en je partner, als je partner is a weeskal of a crave. Crash test, some sort of a situatie waar it is so it says sommige van jullie have group ontmoeten, that sort of a thing, and there is a maag. Now, deze maag, jullie besloten om in some sort of a group ontmoeten te doen, maar deze maag en een kreefvrouw is eigenlijk in zijn eentje af en toe. Dus recognize dat, oké? Dus dat is waar deze watermanvrouw, en dat was wat ik zeg tegen jullie maagdmensen, opletten voor een kreef of een scorpionnetje. En daar komt ze terug. Dus een kreef of een scorpion. Dus heel veel van jullie, dat is in some sort of a group, gezelschap, partnerrollen, that sort of a thing. Let op voor een kreef en een scorpion vrouw, oké? Sommige van jullie opletten voor een ramvrouw. Dus it is so it says, it is een groepgelegenheid situatie, maar deze mensen zijn af en toe aan zijn eentje. Dan we zien de zon en de maan. En de energie van de zon en de maan is dat sommige van jullie gaat echt goede nieuws krijgen. Goede nieuws over some sort of a slechtspelletje. The sun on the moon, it is over the square, the vierkante, okay? And whatever the relatie problemen is and the issue is, je komt hier best wel over. Whatever the geheim is that was gehouden, je komt hier toch over. New beginning is here for jullie vrouwen. Jullie vrouwen, 50 jaar en ouder. Some sort of a new begin is here for jullie vrouw, okay? So, dat is best wel goed. Dan we zien de energie van de Steenbok en some sort of imbalance situatie wordt gebalanceerd. Saturn en Venus. En ik zie dat mensen gaat even recognizen dat sommige van jullie Steenbok, omdat als je recognize Steenbok zijn hier, sommige van jullie Steenbok is gaat trouwen of is verliefd op een weeskal mensen, oké? So, en ik ken oude vrouw. Oude vrouw is so it says, you recognize that en je bent, nee, we zijn gewoon vrienden, ik ben net niet
in dat soort van gelegenheid met jou. Dus recognize dat. Nou, vrienden. De mensen die hebben een vriend of een vriendin. Dat is een waterman of een weeskal. Ik zie onafhankelijkheid. Zo, ja. Zo het is, je bent onafhankelijkheid van deze mensen. Als de mens is een waterman of een weeskal, je bent zo onafhankelijkheid van deze mensen. En dat zeg ik, dat hier zagen wij dat de Steenbok draait zijn rug naar zijn vrienden en recognize, ik ga focussen op mezelf en op mijn eigen leven. Dus zoiets says, hey, ik hoef geen vrienden om te zeggen, ik kan gewoon mijn dingen doen. Ik vind het goed, het is oké. Oké? Dan some sort of emotional vrijheid komt voor jullie jonge mensen. Jonge mensen 18 tot en met 45. Emotional vrijheid is hier. So it says mensen tussen 18 en 35 of 45. Je krijgt emotional vrijheid. Oké? En dat is Jupiter square the moon. Oké? Jupiter square the moon. Dus je krijgt some sort of emotional vrijheid. Zeg maar dat je was in pain van some sort of relatie dat was uitgegaan en dat soort of a thing. Nou, je wordt bevrijd van dat emotional pain in deze maand. Omdat je recognize, hey, ik ga het voor mezelf. Ik ga de liefde voor mezelf even gaan laten zien. En ja, ik hoef niet op iemand anders te wachten om some sort of a liefde aan mij te vertonen. Dus dat is best wel goed. Dus het is een rustige period. Heel veel van jullie dat is in een relatie, was in een relatie met een waterman of een weeskal. Ik zie dat je moet jezelf loslaten van deze mensen. Oké? Van weekends, nieuw liefde komt best wel binnen. Oké? Dus heel veel van jullie was in some sort of a relatie met een waterman en een weeskal. Vrij jezelf hier los, omdat de nieuwe liefde komt binnen. Het is zoiets dat sommige van jullie hangen om de pijn en de verdriet dat deze persoon heeft in je leven gebracht. En het is zoiets dat de universe zit nou om te zeggen, hey, loslaten, omdat ze was niet goed genoeg voor jou. Hier, ik geef je iets beter. Dus we gaan even door nog een keer. We zien some sort of liefste gefloten waar een tweeling en een kreef. Ik zie some sort of eind. Dus misschien je was in een relatie met een tweeling en de tweeling heeft een affair met de kreef. Het is now over. Het gaat now over. Dan we zien de energie of wezen denken. En hier heb je you know, als je had gehoopt in een relatie met een kreef, het gaat je lukken. Wees denken is de weeskal, de balance van de scale, waar het is squared, het is now squared. So, als je vraagt jezelf af, hoe voelt een kreef over mij? Jee, die voelt hetzelfde, oké? Dan als ik vertel over de partnerschap ruilen, crash testen, omdat jullie komen achter dat sommige mensen zitten gewoon te flirten. Sommige van jullie let op voor een kreefvrouw en een scorpionvrouw en een ram, oké? Ik ken man of vrouw, maar deze mensen zitten niet aan de regels. So het says jullie zeggen, oké, we gaan samen 1 keer in de maand of 1 keer in de week. Deze mensen zitten meerdere keer met z'n twee om te verzamelen. Oké, dus let daarop. The sun squared the moon and this is good. This was, and this is so powerful as the sun squared the moon. Dat betekent is good news. Okay, good news omdat a new beginning komt op voor
jullie Stier Maagd Steenbok, soms soort van nieuwe relatie, iemand nieuw komt binnen, dat soort van speling is hier. Nou, deze is oude Steenbok vrouw besloten, hey, ik verlaat de vriendschap, hier heb ik geen zin. Deze oude Steenbok vrouw recognized dat in relatie met een waterman of een tweeling moet je gewoon loslaten. Het is tijd voor je om deze situatie los te laten. En je gaat het loslaten, oké? Mensen tussen de leeftijd van 18, 35, 45, zoiets. Het gaat je best wel lukken. Je gaat even recognize, hey, het is tijd dat ik verlaat deze pijn, deze issue, deze situatie achter mij. En weet je, zie het voor wat het is. En recognize wat het is. En dat hey, je gaat even kiezen voor liefde. Dan je gaat kiezen voor iets anders. Oké? Dames en heren, ik vind het echt super tof. En ik ga het even zeggen, niet vergeten, de maandelijke lezingen zijn uit. Dit is de Liefde Lezing. Het heeft mee te maken en het heeft de effect on de Maagd, Stier en Steenbok. Geniet hiervan. Namaste, tot volgende keer.